Ik vind het gewoon voor de mensen zelf gewoon heel verschrikkelijk. En dan krijg je gewoon hetzelfde gevoel. Je krijgt gewoon een dubbele gevoel ervan. En het is niet meer op te bouwen. Beelden uit mei vorig jaar. De Corneliuskerk in Limmen staat in brand. Oorzaak onderhoudswerkzaamheden. Veel inwoners van het Noord-Hollandse plaatsje keken gisteren met pijn in hun buik naar de brand in Hoogmade. In gedachten zien ze weer hun eigen zwaar beschadigde kerk. Met wat voor gevoel zat u naar die beelden te kijken gisteren? Verdrietig. En daar is hij echt helemaal vernield en helemaal afgebrand. En denk ik van, wat gaan die nog allemaal op hun bordje krijgen? De pastor is blij als de herstelwerkzaamheden volgend jaar maart zijn afgerond. Wel is tijdens de brand veel verloren gegaan. Waar we nu staan, daar heeft het behoorlijk gewoed. Daar was ook het dak helemaal open, alles naar beneden gestort. Hier stond ook allemaal een orgel in die hoek hier. Piano, stoelen, beunen. Aan de andere kant stond de biechtstoel. Maar dat is allemaal weg. Maar de brand brengt ook veel goeds. Ja, ik moet eerlijk zijn. De verzekering geeft ook ruimte en kansen aan ons. De vloerverwarming weer bijvoorbeeld. Hè? En ook een ontmoetingsruimte erachter. Daar hebben we allemaal plannen voor. Als dat allemaal verwezenlijk wordt, dan komen we er beter uit. De inwoners van Limmen willen de kerkgemeenschap in Hoogmade een hart onder de riem steken. Het komt goed, maar zet de schouders met z'n allen eronder. Bidden, dat is het enige wat ze kunnen doen. Het gebouw is niet het instituut kerk, dat is de gemeenschap daar. En dat ze daar met elkaar zorg voor dragen.